Lossen. Zijn Nieuwland komt op 902 allemaal voor de netvoer op Strandrees. De laatste ronde doorgeschoven naar het derde plaats van de wagenavond. Ik heb het georganiseerd, maar ik zit hier wel eens op het terras en dan met mijn familie en dan denk ik, je moet krast worden. Dat is eigenlijk de enige reden. Dan ben ik 2 jaar ben ik begonnen om te organiseren. En er komt een heleboel patiënt, maar dat is slagen, joh. Ik heb hier 400 inschrijvingen en er ben je nu 330 deelnemers. Dus er zijn altijd nog 70 man of 60 man die net komen opdagen. En dat is beenbreuk, polsbreuk. Het is een extreem sport, een gevaarlijke sport. Ziektes, neem het maar op. 6 maanden in de ijskraan, dus er kan van alles gebeuren.